De misdaden in het eerste helft van dit jaar zijn gedaald in vergelijking met dezelfde periode van het afgelopen jaar. Dit liet minister Kenneth Amoksi van Justitie en Politie afgelopen donderdag weten in de Nationale Assemblée. De bewindsman noemde een daling in de gevallen van gekwalificeerde diefstal, inbraken en berovingen. Echter zijn de gevallen van overvallen met meer dan 50% gestegen. Voorzitter, het is bij de overvallen met zware wapens, waarvan we regelmatig meldingen krijgen binnen de media, dat ons zwaar zorgen baart. En het is niet alleen een trend van Suriname. We hebben een issue met illegale wapens in het Caribisch gebied. En vorig jaar is er een CARICOM staatshoofden meeting geweest. En dit was onderwerp van bespreking. Dat er maatregelen getroffen moeten worden, zullen worden, om voor wat betreft illegale wapens, de smokkel, inzetten daarvan, om toch wel dat terug te dringen. En de acties van de veiligheidsdiensten is hierop gericht, voorzitter. De bewindsman benadrukt dat de stijging van de overvallen de regering zorgen baart. Hij liet weten dat zijn departement constant bezig is met het veiligheidsbeleid in het land. Naast de operatie Zero Tolerance zijn er ook maatregelen getroffen om de veiligheid in het achterland op te krikken. Evenwel, voorzitter, kunnen niet alle strategieën worden gedeeld vanwege veiligheidsredenen. 1. Uitvoering van de gezamenlijke operaties met het Nationaal Leger, gericht op preventie, maar ook opsporing van verdachten, dan wel criminele groepen die het binnenland onveilig maken. Naar aanleiding van de recente berovingen te Villa Brazil zijn er reeds operaties uitgevoerd en worden gecontinueerd. Deze operaties hebben tot op heden geresulteerd in beslagname van zware wapens, drugs en bij andere criminele activiteiten behorende zaken en zijn tevens verdachten aangehouden. De bewindsman maakt ook melding van dat in het achterland met ondernemers wordt samengewerkt om inlichtingen te vergaren over strafbare feiten.